Dat hangt een beetje vanaf wat het weer doet. Oh, leuk, gezellig. Zeker leuk, al die evenementen. We staan hier vandaag op Oost Voorne, voor Voorne.nl spreekt. De aankomende maanden staan er een aantal festivals op het programma. En wij zijn nieuwsgierig wat de voorbijgangers hiervan vinden. En of dat ze natuurlijk nog ergens naartoe gaan. Als het goed is, dan is er zaterdag iets in de Hofweide, een food truck festival. En daar wilde ik wel naartoe gaan. Ja, ja. Maar verder weet ik het niet hoor. Deze omgeving niet. Dit weekend ga ik wel naar een ander festival en dat is in Delft. Naar Oomfestival. Dat weet ik eigenlijk nog niet. Volgens mij heb je buitenlust hier zaterdag. Ja. Maar ik moet waarschijnlijk naar het hockeyveld, dus ik weet nog niet of ik er ben. Dus dat... En verder van de andere festivals weet ik eigenlijk niet welke er zijn, moet ik eerlijk zeggen. Ik heb eigenlijk geen flauw idee. Dan moet ik nog even kijken. Maar het klinkt wel leuk. Ja. Dat hangt een beetje vanaf wat het weer doet. Ik vind dat het wel belangrijk dat het weer ook wel goed mee moet zitten. Anders dan heb ik er niet zoveel zin in. Oh, leuk, gezellig. Misschien iets om naartoe te gaan. Voorne aan zee heb ik inderdaad van gehoord. Maar ik weet nog niet of ik daarheen ga, maar naar de voetdruk ga ik niet heen. Ja, Elro, maar dat is pas in september. Nee, ik heb helemaal niks op de planning staan. Nee, zeker niet. Ik heb eigenlijk helemaal niks over gehoord ook. Dus nee. Nou, dat denk ik wel. Dat vind ik altijd wel interessant om even te laten zien dat je er ook nog bent. Oh, nou dan moet ik het wel even met mijn moeder overleggen, want die is een heel groot fan. Dus ik zal er nog even naar kijken. Nee, we gaan niet naar een... Oh ja, het Buitenlustfestival heb je hier volgens mij. Ja, dat is wel leuk. Dat is zeker leuk hier. In Oost-Voorne is altijd een hoop te doen. Nou, we hebben net match afgerond in de Briel en dat was echt was superleuk. Het was voor het eerst dat het daar georganiseerd werd. En dan heb je aan de Brielse Maas met het water en het zonnetje en de bomen. Dus dat was een leuke locatie. En aankomende zaterdag heb je hier volgens mij het Buitenlustfestival. Met wat foodtrucks. Dus wat live muziek. Dus dat moet helemaal goed komen, denk ik. Leuk. Leuk. Zeker leuk, al die evenementen. Wij zijn volgens mij niet zo van de festivals. Nee, dat klopt. Nee, we zijn niet zo feesterig. Dus, ja. Nou ja, dat denk ik wel. Dat denk ik wel, als ik het zo om me heen ziet. In ieder geval mijn schoondochter en mijn zoon, die gaan altijd wel naar elk festivalletje. Dus, maar ja, ik word een beetje oud mannetje, dus ik zelf niet meer zo persoonlijk. Maar ik geloof het wel, daar geloof ik wel in. Want een klein beetje leven, hè? Leef nu, het is veel later dan je denkt. Hè? Dus, absoluut. Ja, toch?